zit ze 40 uur achter het vlees. Maar dan even wil de body toch, dat is de gedees. Dus ze wou gaan bewegen in de vrije tijd. Van wat ze is gaan doen, het ze echt geen spiet. Want ze pakte zich les bij het zonder succes. Ze wordt, ja ze wordt baldanseres. Ze klubt iedere avond nu in de pol. Hoog en omleeg, gewoon vooral. Ze slingert zich correctig en sensueel. Ongegeneerd op en af voor de stil. Ze klubt iedere avond nu in de pol. Hoog en omleeg, gewoon vooral. Ze slingert zich correctig en sensueel. Ongegeneerd op en af voor de stil. Achter het vlees heeft ze druk, dat bezorgt haar stress. Maar er is één ding dat haar de dag niet verpest. Geet om zo door de pinderen, sloes en nog hoes. Dat besteedt maar één denk nog, de Paul bij haar toes. Daar klimt ze dan op, steeds hoger op. Maar dan merkt ze wie eenzaam het is aan de top. Ze drukt iedere avond nu in de pol. Omhoog en omleeg, gewoon voor de rol. Ze slingert zich correctig en sensueel. Ongegeneerd op en af voor de stil. Ze drukt iedere avond nu in de pol. Omhoog en omleeg, gewoon voor de rol. Ze slingert zich correctig en sensueel. Ongegeneerd op en af voor de stil. Niks is voor haar veilig, een pol is een pol. Al is er van plastic, van ijzer of stal. Ze gaat snoer snak naar boven, zo hoog als ze kan. En dan zoeft ze naar onder toe, tjus wie een spin. Maar moet ze dan remmen, kniept ze alles bijeen. Maar dat deed ze niet ger, want dat brandt aan de been. Ze klimt iedere avond nu in de pol. Omhoog en omleeg, gewoon voor de rol. Ze slingert zich correctig en sensueel. Ongegeneerd op en af voor de stil. Ze klimt iedere avond nu in de pol. Omhoog en omleeg, gewoon voor de rol. Ze slingert zich correctig en sensueel. Ongegeneerd op